afzetten. Als het klaar is, nu goed weer. Open die. Ja, zo goed. Zo is goed. Goed zo. Goed zo, Poppy. Hou je. De volgende puzzel doen? Oké, volgende. De puzzel papa gaat Volgende eentje. In de sneeuw. in de sneeuw. Een puzzel maken in de sneeuw. Dan die. Eentje. Alle eentje. Alles is eentje. Het alles. Ja, ga maar maken. Alle deze. Die laatste draaien. Goed zo. Allerlaatste. Ja, ga maar maken. Oh, deze. Nee, het is daar. Ga maar eerst woezelpip in de sneeuw maken. Dan is het. En daarna gaan we die andere doen. Het is veel te moeilijk. Nee, deze is niet zo moeilijk. Deze is makkelijk. Ga maar doen. Het is makkelijk. Ja, gaan we eerst Pip zoeken. Hoe is het Pip? Stinetje ook. Pip is een Pip. Hoe is Pip? Ze is een Pip. Hoe is het? Pip is hoe is het Pip? Is zijn neus spelen. Is de neus van Pip. Ja, ga maar woezel zetten. Oké. Hoe zit dus eentje? Goed Hoe zo. Pip in? Goed. Hoe is het sneeuw? Hoe is Woezel, het Pip is kijken? woezel Pip in de sneeuw, hè? Hoe is Pip een hok ophangen? Ja, ga het hok opruimen. Gaat Chili's ook de hok opruimen? Ja. Oh, zo goed. Ook sneeuw. Allemaal sneeuw, hè? En nou die boom? Bomen ook. Goed zo. Hoe is het Pip in de sneeuw? En goed zo, woezel Pip in de sneeuw. Hoe is het Pip een hok ophangen? De woezel Pip hok opruimen. Ja. Oké. Doe maar opzij. Gaan we de volgende doen. Oh, dit is wel veel moeilijker. Ja, nog ietsjes moeilijker, hè? Kom, laten we deze doen. Oh, sorry. Hoe is het Pip staan spelen? Dus woezel Pip op het strand spelen. Zullen ze ook staan Even, spelen? even puzzel opzij zetten. Zullen ze dus ook staan Ga je ook op het strand spelen? Ja. Zo, leuk. Zullen ze de boeien doen? Binnen hoe is het Pip? Ja. Zullen ze boeien Pip? Ja. Zullen ze de prinses? Chalice en prinses. Zullen ze Pip? Pip is je zin. Ja. En dan is het zwemmen. De woezel Pip en Pip op het strand zwemmen. Pip is zwemmen nog. Pip is zwemmen. Pip is oren. Is dat de Pip oren? Ja. Oh, zo mooi. Hoezo? Waar is... Ja. Hoezo zit er oren? Ga je woezel oren zetten. Ja. Zo mooi. Nee, hoezo oren? En dan? Ga de wolken zetten. Zo goed. Poeplie is even bezig. Poppel is even kranten lezen, hè? Poeplie hier goed. Goed zo, Chalice. Nog niet klaar. Nog niet klaar? Nee. Poeplie nog niet klaar. Nee, die hoort daar niet. Nee. Oké. Eerst andere zoeken. Ja, ga die maar zetten. Deze hoezo? Zo is de tas. Hoe is de tas? Goed zo, Chalice. Gedaan. Ga je wolken zetten. Die is de laatste. Heel mooi. De laatste. Dat is de stand. De laatste strand. Zo mooi. Hoe is de Pip op het strand? Gaan we die moeilijk ook doen? Oké. Allerlaatste. Allerlaatste. Allerlaatste keer. Oké, hop. Zet een plaatje. Hetzelfde plaatje, ja. Zet een plaatje precies. Papa, even puzzel voor je pakken. Even die hier zetten. Even die andere opzij zetten. Kom, papa even helpen met omdraaien. Ergens. Pijlen. Snoepoes. Oké, Onze Pip is wakker snapt. dat gaan we maken. Onze Pip is gewoon op vandaan. Onze Pip is net slapen. Oh, even hier zitten. Sneeuw. Ja, Onze Pip is ook ophangen. ja. Het is ook gedaan. Ook gedaan. Ook gedaan. Ja, je hebt al 3 puzzels gemaakt, hè? Doe maar de laatste puzzel maken. 3, 7. Nee, 1, 2, 3.
Doe maar. Laatste puzzel maken. Op. Gaan we eerst met Pip beginnen. Gaan we eerst Pip zoeken. Pepperouders. Pip zoeken en Pip oren. Goed zo. Hier is pepperouder. Ja. Pepperouder. En nou de Pipvoeten dan? Waar is Pipvoeten? Ga maar zoeken. Pipvoeten zoeken. Goed kijken. Goed kijken. Hier weer peppers voeten. Dat is Pipvoeten, hè? Zo goed. Goeie, goed in onze zoeken. Ja. Goed in onze na. Doe maar eerst de Fafa met Pip. Oké. Waar is Fafa met Pip? Kijk hier. Hier is Fafa met Pip. Peppers neus. Pip neus, hè? Ja. Stuk neus van Pep. Een stukje neus van Pip. Goed zo. Pepper van Jumbo. En nu kan je Woezel zetten, hè? Van de hoge moesten zitten. Ja. En dan gaan we Woezel voeten zetten. Ja. Waar is een Woezel voeten nou? Ja. Ja, die. Die is heel wat. Hoe is zijn neus? Staat op zijn neus. Dat is Woezelneus, hè? Hoe is het is voeten. En dat is Woezel voeten. Nee, die hoort er niet. Hoe ze staat. Ja, de Fafa met Pip. Oké. Ja, die gaan we die maar zetten. Die was goed. Dit is een van Ja. van bloem in de... Hoe dan niet? Of hoe ze voeten dan? Dan wordt Ja. er een staart. Ja, dat is Woezelvoeten, hè? Woezelvoeten en staart. En dan die. Hoe ze staat daar. Heel goed, Charlies. In... En doe maar Tante Perenboom. Oké. Hoe ze onder zitten. Dat is daarvoor bij Woezeloren, hè? Voeten. Die hoort. Voeten maken. Goed zo. En waar is de andere Woezeloren? Hoe is hoe ze onder. Goed zo. Ook doen. En dan gaan we de peertjes zetten, hè? Oké. De andere kant tante Perenboom. Ze zit zo op één pip. Ja. Peppers, ze stoppen zo. Stoppen we de tante Perenboom. Doe maar eens een ander stukje. Een stukje pip. Doe eerst. Ja, die andere. Doe die andere maar. Doe maar. Oh, die. Oh, het mag ook. Hier zitten. Goed zo. Deze. Nee, die andere daarboven? Ja, die. Ga die eerst zetten. Dat is ook een mooie peer, hè? Zo makkelijk. Ja. En dan Oh, bijna klaar, hè? ben ik klaar, Charlies? Goed zo, hè? Zien we nog die klaar is maken? Zo goed. Zo, yeah. Goed gedaan, Charlies. Twee stukjes gedaan. Twee stukjes gedaan. Oh, Nee, zet maar weer op tafel. Schuiven, schuiven. Gaan we terugzetten en dan die ene puzzel weer terugzetten. Goed gedaan. Ga maar zwaaien naar de camera. dat is goed. Charliesje, ga maar zwaaien. Dag Woezelpip.